As one of a kind, they in me brain, in me ways contain. He is me stand, my kind of nickname. He's my lady wife. In the kiss of Christ, he make out of the black, and me feel into life. So let's stop with my cousins, and me feel his wife. Yeah, all time. As one of a kind, they in me brain, in me ways contain. He is me stand, my kind of nickname. He's my lady wife. Vaar van God ken ik zijn. Vaar van God ken ik zijn. Dus girls in mijn bol breek je lijn. Visie wat ook als mijn gas hier gekregen. Salut maar ze ken ik lach me voor jou. Ik heb mijn gas hier gekregen. Zo ik heb mijn gas hier gekregen. Ik bed en ik pleit. Visie wat ook bij mij aan ik kan wij. Visie wat ook dat girls hier raak wijs. Hier raak wijs dus voor die rappers wat niet met mij. Die rappers kijk niet aan mij niet kan hij. Maar dank je mijn broer voor die lijn. Lach ik dan om mijn broer kan ik zijn. Pa van God kan ik zijn. Elke dag maar ze kan ik pleit. Ja, kan ik pleit. Op mijn knieën, mijn broer kan ik grazie niet. Kan ik grazie nog nooit weer getuig. Ja. Is grazie.